Er is niets gemanipuleerd, benadrukt Ivan Snow, directeur van het Algemeen Bureau voor de Statistiek. Snow heeft op een persconferentie vandaag uitgebreid en punt gewezen aan de hand van statistische regels, internationale standaarden en cijfers de uitspraken van minister Gilmore Hoefdraad van Financiën weersproken. Het bewijs van minister Hoefdraad dat er is gemanipuleerd met cijfers is geen bewijs. Hij heeft zijn eigen interpretaties aan zaken gegeven. Dat is geen bewijs, stelt Snow. SB 2002 nummer 97, dat is de statistiekwet, geeft aan wat het ABS mag doen, moet doen, niet mag doen. Artikel 4 en 5 geven u aan de bevoegdheid tot verzamelen van informatie, de verplichting tot responderen. Artikel 8 heeft te maken met confidentialiteit. Er is geheimhouding van individuele gegevens verstrekt aan ABS. Artikel 11 sancties bij niet responderen en ook sancties bij schending van de geheimhoudingsplicht. Ja, dus als ik bij u kom verzamelen en u respondeert niet, bent u strafbaar. Maar als ik informatie van u heb verzameld en ik deel dat met anderen buiten het statistiekbureau, dan ben ik ook strafbaar. En het is misschien een beetje zout om te zeggen, maar ik ben zelf strafbaarder. Wij van het ABS, op onze overtredingen staan vaak zwaardere sancties. De fundamental principles of official statistics, die worden ook genoemd de 10 geboden voor officiële statistieken en statistici. Ze zijn in april 1994 door de VN-statistiekcommissie, de directeuren van statistiekinstellingen en aanverwante functionarissen van regionale en internationale instellingen aangenomen. In januari 2014 zijn de fundamental principles door de Algemene Vergadering van de Verenigde Naties bekrachtigd. Ja? Dus let wel, statistiekbureaus hielden zich al altijd eraan, maar vanaf 2014 is het niet eens meer vrijblijvend van oké, ik doe het misschien. Ja, er is een General Assembly Resolution 68261. Ja, ARS 68261. Als u het mag u het gaan opzoeken. Dus ben je lid van de VN, dan moet je je eraan houden. En daar hebben we de 10 geboden, dus alleen de Engelse versie is officieel. Wij hebben de zaak gewoon vrijblijvend vertaald ook in het Nederlands. Het eerste, wanneer je statistieken samenstelt, moet je altijd rekening houden met relevantie, onpartijdigheid en gelijke toegang. Laat ik me beperken tot die Engelse versie die officieel is. Je hebt professional standards en ethics, accountability en transparency, prevention of misuse. Ja, ze zijn allemaal belangrijk, maar prevention of misuse, let daarop. Ja? Wanneer mensen officiële statistieken willen misbruiken, dan. En daarboven ziet u een noot staan. Ik heb die oude betekenis even gelaten, cost effectiveness. Maar dat is in 2014 dan ook veranderd. Hè? Dus vanaf 1994 heette dat sources of heette dat cost effectiveness. Maar vanaf 2014 is de naam veranderd. Van dat 5e punt, hij heet niet langer cost effectiveness, maar hij heet sources of official statistics. Dan heb je confidentiality, legislation, national coordination, international standards en international cooperation. De General Data Dissemination System is een vrijwillige deelname door ontwikkelingslanden. Ontwikkelde landen hebben zogenaamde Special Data Dissemination Standards. Luistert u naar het verschil? Van de ontwikkelingslanden heet system en van de zogenaamde ontwikkelde landen heet standaards. Dat is strenger. GDS is gestart in 1997, Suriname doet mee vanaf juni 2004. En wij zijn dus van 2004 tot 2011 de coördinator geweest van het GDS. Mevrouw Johan hier van de Centrale Bank van begin 2011 tot 15 januari 2017. En vanaf 15 januari 2017 is mevrouw ten Berge van Financiën de GDS-coördinator.
het coördineren van GDDS-zaken schijnt minister Hoefdraad te volgen. Of laat me niet zeggen minister, ik moet zeggen de heer Hoefdraad. Nee, want hij was bij de centrale bank en het is overgenomen. Hij is naar financiën gegaan en het is overgenomen. Je GDDS heeft 4 dimensies. Je kijkt naar de data en dan moet je letten op periodiciteit. Hoe vaak kom je uit? Wat is je dekking? Je tijdigheid en punctualiteit. De kwaliteit. Is je methodologie bekend? Hoe staat het met je documentatie, bronvermelding beschikbaar? En hoe breed verspreid je de zaak? Integriteit. Is de wetgeving van het statistiekbureau beschikbaar? Geef je door wie data vooraf te zien krijgen en wie niet. En geef je informatie met betrekking tot revisie. En tot slot, toegang tot informatie. Dat heeft alles te maken met zogenaamde advanced release kalenders. Kunt u onze jaarplannen zien. En zoveel mogelijk gelijktijdige verspreiding. Als u nagaat, degene van u die onze maandelijkse CPI zien, die lezen onderin dat er staat, minister van Financiën, governor, die en die krijgen het cijfer 1 tot 2 uur van tevoren te zien, enzovoort. En de rest krijgen daarna te zien. Wel, dat zijn zaken die je dient te vermelden. BBP, IMF zegt wat betreft GDDS 6 tot 9 maanden. Wij halen jaarlijks, kan je zeggen, of we haalden 6,5 tot 9, 3/4 maand. Voor de subsidieproblematiek was het 6,5 tot 8 maanden. CARICOM's Good Statistical Practices. Dit is gebaseerd op ESCOP, de European Code of Good Statistical Practice. We hebben 15 principes en 78 indicatoren. Nou, dit krijgt u nog te zien. We zullen de zaak tot een pdf maken en ook aan u verstrekken. In december 2013 heeft het ABS, is het ABS doorgelegd geworden door de IDB. En dat zijn onze scores. We mogen niet klagen. We hebben voor administrative records slecht gescoord, het slechtst. Maar daar gaan wij niet over. Dat betekent juist dat het te maken heeft met toegang die we moeten krijgen tot bepaalde data van anderen. Natuurlijk hebben we daar slecht op gescoord, maar het gaat niet zo geweldig. En punt 1, institutional capacity. Het enige dat van ons is en wat inderdaad verbetering behoefte, dat was data dissemination, maar dat is inmiddels sterk verbeterd. Ja, dan gaan we even kijken naar Iwan Snow, die nog mentaal gestoord genoemd is geworden. Dus we moeten even nagaan als dat mogelijk is. Hè? Vanaf 1988 werkzaam op het ABS, van 95 tot 99 waargenomen. En per 1 januari 2000 benoemd tot directeur. Kan een mentaal gestoorde lid zijn van de British Society for Population Studies. Al bijna 25 jaar. The International Union for the Scientific Study of Populations. The American Statistical Association. The Caribbean Association for Professional Statisticians. Ik ben de first vice president sinds 2014. The International Statistical Institute, gekozen lid, eveneens sinds 2014. En dat is dan me prettig, ja, ik zie dat ik met trots mijn ISI-button draag. Er zijn maar 2 Surinamers lid van ISI. Ja, die ene woont in Malta en die andere zit hier. The International Association for Official Statistics. The International Association of Survey Statisticians. Weet u, er zijn 193 VN-lidlanden. En wanneer je naar de VN Statistical Commission gaat, daar ga ik vanaf 2006 naartoe. Daar zijn er 24 landen met stemrecht. En uit die 24 worden er weer 5 gekozen. En die maken het dagelijks bestuur uit. Maar van 2009 tot 2012 zat ik in de 24 landen met stemrecht. En 2 jaren zat ik in de groep van 5. Dat kan niet als je mentaal gestoord bent, lijkt me. Anders, natuurlijk,
zegt dat wat over de rest. Hè? Van 2007 tot en met 2012 ondervoorzitter en in mei 2014 voorzitter van de CARICOM adviesgroep voor statistiek. In oktober 2017 zijn we afgetreden. En op dit moment hebben we ook de volgende internationale affiliaties. Op sommige kunnen we later ingaan. We zijn member of the board van Paris 21. Member of the board van ICP, de International Comparison Program. Die houden zich bezig met purchasing power parities. We zijn een outgoing member van de High Level Group van de VN. On Partnership, Coordination and Capacity Building. Die moeten zich bezighouden met de Sustainable Development Goals. We zijn een member van de UN Friends of the Chair on the Fundamental Principles of Official Statistics. We zijn een member van de UN Advisory Group on the Handbook of Statistical Organization. And a member of the UNSD, DFID. DFID staat voor Department for International Development. Dat is van de United Kingdom. De advisory group ook on SDG monitoring. Wel, al deze organisaties en mensen hebben natuurlijk een probleem als ondergetekende niet goed niks zou zijn. Maar we hebben dus veel te verliezen. Hè? Want we krijgen met al onze lidmaatschappen problemen. Als we zelf zouden knoeien of als er met onze instemming geknoeid zou worden. Laten we het hebben over NRBBP in de wereld. Wat geven de nationale rekeningen eigenlijk aan? Een cijfermatig overzicht van de economische processen en onderling samenhang in een land. En BBP is het geheel aan geproduceerde goederen en diensten in een land in een bepaalde periode. Het is meestal een jaar of een kwartaal. Ik ken geen andere landen die het op maandbasis doen. Maar ik weet dat de United Kingdom iedere maand een BBP-schatting heeft. En hoeveel waarde eraan gehecht wordt, nou, dat verschilt van land tot land. Daaronderaan, en dat is geen grapje, dat is serieus. Bhutan vindt gross happiness belangrijker dan gross domestic product. Er is niets gemanipuleerd, benadrukt Ivan Snow, directeur van het Algemeen Bureau voor de Statistiek. Snow heeft op een persconferentie vandaag uitgebreid en punt gewezen aan de hand van statistische regels, internationale standaarden en cijfers de uitspraken van minister Gilmore Hoefdraad van Financiën weersproken. Het bewijs van minister Hoefdraad dat er is gemanipuleerd met cijfers is geen bewijs. Hij heeft zijn eigen interpretaties aan zaken gegeven. Dat is geen bewijs, stelt Snow. Dit was TBN Prime Alert van vrijdag 5 april 2019. Heeft u nieuws, dan kunt u bellen, sms'en en of appen op het telefoonnummer 874-93. Nogmaals, 874-93. E-mailen kan naar tbnprimealert@gmail.com. Bedankt voor het willen kijken en graag tot morgen.